Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben Joen in Ljouwert, want in deze stritten wen het Sietse Blom en hij is van The New Killer Stars. En het klinkt zo. Nou, dat kan nog een leuke simmerhit worden als Sietse zijn insturing uitkeersen wordt voor de Simmer in Friesland simmerhit. Als dan nou ik een leuk nummer in die holle haast, dan krijgt het net meer uit in holle. En dat denkt, nou dat zou wel eens leuk wezen voor de Omroep Friesland simmerhit. Stuur dan een mailtje naar simmerhit@omroepfriesland.nl. Wat doen we hier nog meer in Clipcar Plus? Om te simmertiet ingongen is, hebben we de winterclip van Tim Douwsma deze week in Clipcar. Er kwam het nice dat Mirjam Timmer van Twarres weer solo giet. Om het nou nog even het kind draaien wij Rougetine Wien van het Dillen in het Fries project van Twarres. En Douwe Tamme giet op beziet bij Mr. Liet. Maar we beginnen deze Clipcar Plus met Tim Douwsma. We gaan Vlien hier nog een keer bij hem west. En hij neemt in kwatten een duet op met Monique Smit, de zus van Jan Smit van Zels. We gaan nog geen nieuwe videoclip, dus draaien we gewoon de laatste die we binnen hebben. En dat is Winter voor 2. Ik luister naar je naam die ik fluister in mijn hoofd. Die kus van gisteravond houdt me dagenlang verdoofd. Elke keer als ik je zie, dan denk ik aan ons twee. Dan zie ik ons weer voor me, samen op de slee. Want ik voel dat jij de enige bent. En dat het is zoals het moet zijn. Ja, ik weet dat jij de enige bent voor mij. Deze winter wordt een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Deze winter wordt een winter voor 2. Wacht heel even, deze winter zijn we niet meer alleen. Ik kreeg vannacht je sms'je of ik aan je dacht. Ik zoende je wel trusten en dat de hele nacht. Soms kijk ik naar de maan die aan de sterrenhemel reist. Ik geloof niet in het toeval, omdat alles erop wijst. Want ik voel dat jij de enige bent. En dat het is zoals het moet zijn. Ja, ik weet dat jij de enige bent voor mij. Deze winter wordt een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Deze winter wordt een winter voor 2. Wacht heel even, deze winter zijn we niet meer alleen. Ik ben bij jou, jij bent bij mij, alles is erbij. Ik hoor bij jou en jij bij mij. Wow. Deze winter wordt een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Deze winter wordt een winter voor 2. Wacht heel even, deze winter zijn we niet meer alleen. Een winter voor 2. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee. Deze winter wordt een winter voor 2. Wacht heel even, wacht heel even. Deze winter zijn we niet meer alleen. Sietse, haast er nog bandjes? Jazeker, ik ben oude demos van mij van vroeger. En die dood ik echt nog? Ja, alle jaar. Nou, bijzonder. Ik heb het gevoel dat het net het laatste bijzondere is dat wij in dit huis ontdekken zullen. Intussen zullen we het hebben over de hele finales van Liet in Iduna en het Bolwerk. De vraag is vanzelfs binnen er genoeg leuke Frieske liedjes instuurt voor die hele finales. En voldoen de kandidaten een beetje aan alle eersten. Douwe Talma die ging met de organisatie op pad en die zag het uit. Ah, goeie jongen. Goeie. Hoi.
Kom even clipken. Nou ja, kom er maar even in. Mooi. Dus al even aan de gang. Ja, ik ben al druk bezig. Waar ben je mee bezig? Nou ja, maar Liert. Liert wat toen het onderweek even wat ons zien, nog even naar de deelnemerslijsten en nog even wat clipjes en zo zien. En ja, alvast een beetje in de stemming komen, hè. Het is af zover. Niemand loopt in de wasbaan. Maar wat is dat eigenlijk zo druk? We starten eerst op 9 april hebben we een hele finale in Uduna in Drachten. En 17 april op een middag dan hebben we een hele finale in het Bolwerk in Snits. En de finale die is op 4 juni in Ljouwert. En is liever populair onder de Friezen? Nou, ik hoop dat het wat populairder wordt. Als je een oude jaren, dan neemt dat wel weer terug. Dus ja, dat is goed. Neem eens wat voorbeelden hoe je met ompakken om in de picture te komen. Nou, we hebben dit hier inschreeuwen. Ik wat verloren. Dat hier had ik een eetzaak, want voor hen die altijd 4 voorrondes. En dan kon opjaan is gewoon spelen in de voorronde en mooi waren maar 4 van die voorrondes te financieren. Nou ja, dat waren we de regelen hier. Dus we hebben de verkeers en dat bands in ieder geval en muzikanten zelf een eigen film op koer nemen. Dan heb ik wat materiaal aan wat mooi te doen. Is in de pers wat meer dingen met social media te doen. Dus op die manier ik wat een eigen impuls. Frits is de man van de kwaliteitscontrole. Want als het alles via internet dorst, dan wist nooit wat van figuren hadden op jou. Hij gaat nou op huisbezoek bij Orne Veenstra. Hey man. Goedenavond Anne. Kom binnen. Hoi. Hoi, Hoe is het? Nou prima. Goed. Je verliert. Al druk aan het oefenen? Ja, jaren al, hè? Ja. Nou, prachtig. Nou ja, ik kom vanavond even laat, want wij doen altijd een check-in bij alle deelnemers die het meedoen. Ja. Nou, ik heb even een aantal vragen voor die. Het levert hele leuke dingen op, maar er is wel iets dipke om het samen te zitten in het aanmeldingen. Van bands die zeggen, we willen graag meedoen, maar die vinden het maatje van zijn filmpje wel wat een drompel. Als ik meer liefde heb, uw kunst, Nou, ik moet die jaarlijks even wegen. Ja, nou, ik is erop gaan staan. Kijk. Nou, 70,8. 70,8. Nou, prachtig mooi gewicht. Zal ik even opschrijven? Nou, wie liet oors altijd in de harmonie in Ljouwert. Maar nou heb ik begrepen dat je hem dit hier daar net mee zit. Klopt dat? Nee, we gaan naar een boetellocatie en hoe dat precies eruit komt, dan krijg je binnenkort nog volle meer over die jaren. Meten is weten, hè? Van top tot teen. Nou, ja, maar even. Zo, heb ik wel? Zo, ja, mooi. Hou toch die vinger erin bij. 1,83 meter. Prachtige lengte. Dat is beetje boven gemiddelde niet. En ik ben ouder hier bij het Sonsfestival in Italië geweest. En wie ben ik van doel om hun festival ik in Ieperlof te doen. En ja, dat idee en die ervaringen daar, ja, dat sprutst me wel heel erg gewoon. En we zien maar een heel soort happenings hier in Friesland. Van mij in Fries en ik graag naar Boetentuin, maar mooie festiviteiten. Zoals naar Ieperlof spelen, dat soort dingen. Dus Ieperlof festivals. Ja, waarom zonder dat nou liet een keer beziek je wel. Dan leef je dat in ieder geval in het jubileum hier op Pibieri. Een klein duintje. Kutzooi, kutzooi, kutzooi! Het is een kutzooi! Zo doen we dat dan. Ja, nee, mooi. We gaan nog even waarom naar het Liedfestival. Want Twarres, die ooit ek mij aan dit festival. En woon de publieksprijs mij het noemer Wer Bisto. Een grote landelijke carrière mij dit noemer wie het gevolg tot in 2003 Twarres Utekoor gong. Uiteindelijk kwam Twarres weer bij elkaar. Gong het weer Utekoor, kwam het weer bij elkaar. En al een week werd bekend dat Mirjam Timmer, de zangeres, toch weer solo gaat. Noot het nog kin, de allerlaatste videoclip van Twarres die er is. Dat is Dillen in het Friesk, mij roezend in de wind. Hoeveel maar timmen door zwijzen gehaald, voordat er een mens ziet mooi. Ja, hoe lang moet een dood over de zee vliegen?
zit in de wien. Het Antwerp bloed roezen in de wien. Hoe vaak voor het dimmen omheen ging het hoofd, voordat het hemeljocht zocht. Ja, en hoe volle eeuwen wat hier mensen haar eten jet, wat erop omjocht. En hoe volle eeuwen kost het nog, eten jet, wat de stad om me nog. Het Antwerp in vuur, dat roes het in de wind. Het Antwerp bloed roezen in de wind. In de wind. In de wind. In de wind. Hoe volle ik in de berg besteen, voordat de verkoemelen daar zon. Ja, en hoe volle ik in de mensen besteen, als Veensen een waardelijk haarbaan. Hoe ken je de rook van de roos ondergaan, en met roken de lucht van de boom. Het Antwerp in vuur, dat roes het in de wind. Het Antwerp bloed roezen in de wind. Het Antwerp bloed roezen in de wind. Er hing je heel wat gitaren onder morgen, ziet ze hier, maar waarom is deze nou zo bijzonder? Deze had ik gekocht in 1999 voor 40 goenen. En het was helemaal een vies modderig gitaartje. Ik dacht van ja, dat is wel leuk om te hebben. Toen uit 1962 kwam ik achter. Een hele bijzondere. En als het hem nou verkeerd bezoerst? Ik zoek het net witte, maar meer dan 40 goenen in ieder geval. We zullen het hebben over Meindert Talma, want hij had een dichtbondel uit. Het gaat om werk dat verschijnt is in het blad De Hobby Rocker. Dit is een rariteitenblad van de stichting Hobby Rock. Je stiert trouwens ik werk in van Kees Nova. Misschien kist het nog wat, had ooit in Clip K Plus zitten. Nou, Meindert Talma, die wie vrienden wieken in de radiostudio van Noorderwien. En wij winnen erbij. Kijk, kijk, snel, snel, daar komt uit het niets de stadskabouter op zijn racefiets. Met zijn handjes in de beugel trekt hij een fikse sprint. Hij heeft de rossige ringbaard, maar ziet eruit als een kind. Uit zijn Walkman klinkt bliep, bliep, moderne synthesizer muziek. Razendsnel fietst hij door de stad. Niemand die ooit een goed gesprek met hem heeft gehad. Dan bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Hoe planten en beesten leven is hem totaal onbekend. Niemand die hem hierover ooit iets heeft verteld. Hij heeft schoenmaat 24 met genoeg ruimte voor de tenen. Zijn huisje is groot genoeg voor een vrouw met lange benen. Maar zulke vrouwen moeten niks van hem hebben.
De stadskabouter lacht erom, hij vermaakt zichzelf wel met keihard fietsen en bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Solo. Ik had de gedichten een beetje op muziek gezet. En dat pakt een beetje zowel parlando als een beetje veske-achtig uit. Ik had deze synthesizer, een microkorg en ik had een oud-Duitse kofferorgeltje, die broek ik. Het is Meindert zijn eerste dichtbondel. En het is ook al even lien dat er een cd uitkwam van Meindert Talma en de Negroes. Hij dacht wel al je projecten, maar wanneer komt er weer een Meindert Talma album? Nou ja, op zich, ik had een freestyle demo ook leren en op zich genoeg nummers in Nederland, dus dat kan wel gauw gebeuren. Maar ik had nog een orenband Auspoetster en dat ben vast in Duits, dus ja, ik moet het al een beetje plannen. Dus dat is, die plaat met Auspoetster hebben we al opgenomen, die ik ook leren. Dus die moet de eerste maar een keer uit dan. En dat is wat meer experimentele muziek in het Duits. Zo, even op de bank bij Sietse Blom in Ljouwert, want we hebben al het een en ander schenken in dit huis. Het lijkt het wel een soort van museum, haast Sietse. Wat haast u hier al hier? Alweer oude troep eigenlijk. Maar wel mooie spullen. Ja, retro, daar hoor ik van. Dat is een van de mensen die een insturing die een had voor de Simmerhit van Omroep Friesland. Ja. Toen zegt die oproep en toen dacht dus, je wil ik om mij doen? Ik zeg hem en ik dacht, laat ik eens even proberen in het Fries en in 10 minuten hier een liedje. We doen ze en we zongen en in bij me koor. De bankers winnen roen en hebben weinig van. Oh, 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 simmer in Friesland. Ik het wel een beetje, of haast je inspireerd door de Beatles? Ja, maar klopt wel, ja, een beetje. Toen bist ik lid van de band New Killer Stars. Ja. Net geheel onsuccesvol. Nee, ik ben al naar Amerika geweest, we hebben daar een platencontractje. We zitten bij Dying Giraffe Records in Rotterdam. We hebben in de Melkweg staan, Paradiso. Maar Kula Shaker spelen en Denemarken weer West, Berlijn, België, Nashville hebben een plaat opgenomen. Wat doe je hem op dit stuit? We treden gewoon op, zoals normaal. En 10 april gaan we naar België. Ik heb een videoclip opnemen in een verlaten pretpark. Hoe ben je er eigenlijk bij kan dat je een plaat in Nashville opgenomen hebben en in al die landen spelen hebben? We hebben een MySpace met muziek erop. En dan weer een man die hier zijn mailtje stuurt van ik vind hem echt geweldig. En ik wil hem op uw label hebben. En toen dachten wij van ja, dat is spam of een grapje of zo. Hij had een bel erin een keer en zei van ik had een contract en als je hem willen. Toen hebben we tekend, toen ben we gewoon heen gegaan. Toen ben we getoerd van North Carolina naar Nashville en hebben we daar een plaat opgenomen. En wat is het hichtepunt ontnota? Voorprogramma van Kula Shaker in de Effenaar in Eindhoven. Dat is nou parttime DTP'er, farm jou bij een reclamebureau. En voor zelfs ik de oren helte bist muzikant. Ja. Soest net volledig muzikant wezen willen, of is dat toch heel lastig? Dat is wel heel lastig. Er zijn ongeveer 80.000 bands in Nederland. Ik denk 10 succesvol, dus ja. Maar ik heb wel, mijn noemers hebben wel potentie om groot te kunnen worden. Dus je weet nooit, ik heb wel die droom. Ik wil één cd hebben, maar alleen nog maar hits. Krijg zoals de Beatles. Wat is dit voor behang, Sietse? Retro. Oké, dat ik hoor. We gaan erom bij de stemmerij van de Oranje Weekend. Nummer 3. Reina Rodina, mij 4. Nummer 2. De kast, mij de hemel. Nummer 1. En ik al is het een winterclip en is het stralend mooi waarboeten, draaien we hem toch helemaal. Dit is Make Believe My Home. 1,000 miles away from you, still feels you're here. Picture clear inside my mind, won't give me air. I think about you all the time, promise to be by your side when I'm home.
1,000 miles away from you still feels so wrong. I'm scared to face another day. Will our love be gone? Other cities, different lives. Is a love so strong? Will we survive when I'm home? Yeah. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. 1,000 miles away from you. I know that's hard. When we look up on the sky tonight, we see the same stars. I won't change the way I feel. I always knew our love was real. Take me home. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. And I still believe. Wait for me, and I will be there, 'cause you're in my heart. 1,000 miles away from you, still feels you're here. Picture clear inside my mind, won't give me air. I think about you all the time. Promise to be by your side when I'm home. Yeah. Take me home, somewhere we can be alone. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me Take me home. It's been so long. Take me back where I belong. Any other place that feels so wrong. Take me home. Ja, Unus Clipcar Plus Winter Special van deze week kist nou stemmen op 3 videoclips. Als eerste Tim Douwsma met Winter voor 2. Deze winter wordt een winter voor twee. En als ik jou zou vragen, ga jij met me mee? Net zo heel erg winter, maar wel leuk. Twarres, roezend in de wien. Een Antwerp doet in de wind. En vanzelfs de man in de sneeuw, Make Believe, My Home. Take me home, somewhere we can be alone. Surf naar clipcar.nl en stem op die favoriete clip. Takom weekend gaan we in Clipcar Plus op stap met jongeres Davy om te zien wat die al hier bij het eind had. En zeggen we ook bij het Frieske Cash project. We binnen Takom weekend weer. Ik hoop die dan heel graag te zien en haast deze uitsturing nog mist. Maatje die geen zwaargen oer een jaloeren ben ik er gewoon weer. Ik hoop die heel graag dan weer te zien. Dag.